Doopslustige hoogheid Oppervlaris werd Doopslustige hoogheid Stadsprins Brian I. Doopslustige hoogheid Stadsjeugdprins Tijmen I. Gelijk waggelt en waar is dat schoner dan natuurlijk Oeterwijn als andere wereldburger naar het Syrië afreist en met gelijk waggelt en natuurlijk met de uur dan hier naar binnen in de wereldstad van Gelijk. De uur is binnen! Ja, we zien hier vanwege de speciale band die er is tussen de Vlaamse en de Ulen Oeterwijn. En voordat ik verder wil, wil ik u heel graag het gezelschap aan u voorstellen. Want ik kan u voorstellen dat alleen, wat zegt hij? Nou, hier zegt alles wat u heeft. De kinderen, de jeugd en ons dameschappen. Daarachter de wijze heren van de Raad van 11, een delegatie van de Senaat en een delegatie van ons bestuur. En natuurlijk in ons midden, ons twee stadsprinsen, onze stadsjeugdprins, Doopslustige hoogheid, en zo de eerste en stadsprins van de Uur, de prins van de Uur, Doopslustige hoogheid, Roger de Tweede. Ja, ik waren met een grote delegatie aanwezig. Een kleine week geleden op 6 januari. Daar kon ik niet te veel over zeggen. Want ik heb onze stadsprins dat ik natuurlijk zelf ga over zeggen. Maar dat is ook de reden dat we vandaag met ook een hele grote delegatie naar de wereldstad zijn gekomen. En natuurlijk speciaal om u, Doopslustige hoogheid stadsprins Brian I. en de schitterende, stralende stadsjeugdprins Doopslustige hoogheid Tijmen I. te eren op uw receptie. En voordat ik het woord wil geven aan ons twee prinsen, wil ik voor de vereniging die felicitaties graag bijzetten. En dat ook weer door de uitreiking van ons jaaronderscheiding. Dus zij ons jaarmotto op, veilig voor vastelavond. En dat is goed liggen op allerlei wijs. Maar ik vraag als eerste aan onze Doopslustige hoogheid, stadsjeugdprins Enzo I. om die jaaronderscheiding aan uw stadsjeugdprins te veranderen. En hetzelfde vraag ik aan u, Doopslustige hoogheid, om namens de vereniging Stadsprins Brian I. te decoreren met de jaaronderscheiding van de Uur. Natuurlijk al gebeurd, want ik heb het net voorgesteld aan alles wat vurig staat, want er staat ook aan de ziekenhuis en we trekken natuurlijk nergens naar binnen om ons prachtige klanken van de Prinsenkapel van de Uur. Wereldburgers, wereldstad. Dat woord wereldburgers, dat wil ik toch nog even speciaal neuren, want er zit in het gezelschap Oppervlaris werd, en dat weet je zelf ook, dat heren die ook wereldburgers zijn, die gaan verder komen als Geleen. En dan zien we momenten dat Ulen en Vlaarissen zich samentreffen in het Orange. Of dat nu in Wit-Rusland is, of in Bulgarije, het maakt niet uit. En wat dat zo is om te zien, als je dan op 6 januari in de revue zit, dan is iedereen weg. En men is dan nog in de standaard van de Oranjerie.
diezelfde wereldburgers, want die wonen in het Restenhoes, die wonen in Egenhoeveurderhoes. Daar wil ik toch even gezag hebben, maar ik wil heel graag het woord overgeven aan de stadsjeugdprins van u, de jeugdprins van de Riel, Silas Lustig-Hoogheid en zo de eerste.
stadsprins en de stadsschipprins van Geleen wil decoreren met zie hoesorden. Voor weer alvast weer verder zo. Stadsjeugdprins van Reuven en zo de eerste. En dat is een moment supreme gekomen. Ik ga hem na mogen aankondigen. Maar mogen jullie aandacht voor de stadsprins van Reuven, de prins van de Nieuw-Zeelandse stadschoolkijk voor zeer in het midden. Ik ben dan ook met een echte Ruud spelen. Greuzel naar de hier. Het is heel een eerste Nederlandse reis. Dus we samen hadden we kerstfest, de stadsgrenzen. Ik heb mee zo weer vanaf afgelopen of die excuus. Die heeft natuurlijk nog afgelopen woensdag. Wat voor mij heel veel in de te komen is dat wie allereerst in de stad zien, die beginnen het programma zongen met de vader van de Ik was naar de en meneer zit er zelf niet, dat ik de entree van de Salonvet met inmiddels aardprins Salonijn. En dat was een heel zonnig moment. Dat was de zonnig, heel zonnig. En daarom ben ik gerust dat ik hier vandaag ik zou ook iets kunnen komen feliciteren met de stadsprinsschap. Uiteraard zijn al veel in het leven gekomen. Ik heb Wiebig terug. En een heel stuk cadeau. En komen we zo aan mee. Wat mij opviel is, ik heb van de week geleerd dat we een burger van de stad van Sloten zitten. En daar heel zo dit burger een stadsprinsschap gemaakt. Wat mij opviel, toen ik het voorbereid op de komst te doen, is dat het geen hele lange stuk is. Dus eigenlijk denk ik, misschien wel de stadsvaststelling van Geleen. Heb ik ook nog de invloed gedaan. We kunnen dit zien, dus ik vind het heel short. Voor we alleen naar 4000 dat ze daar een paar dagen meer gekomen is. Dus dan helemaal te komen. Maar dan ben ik gewoon helemaal niet. En ik doe wat ik voor de is ook heel echt gebeurd. Weet je wel? Wie ze niet, gedaan als laatste ding aan. Ik ben ook een heel zo'n dag als wat. U bent van zitten, dus we gewoon even op de dienst treffen. Nou, voor die dag als wat, is er ook aan, ik weet niet bijvoorbeeld gezegd. We gaan eten en drinken en die vullen brengen op de dienst treffen. Wie de dag als wat, we zouden een show 10 uur maken. En dit is speciaal voor dit, dus gewoon nu bijvoorbeeld op een moest dingen te pakken wat we kunnen aanbieden. En dit is, we gaan heel erg hier aan. Uiteraard zijn ook die liefmaat, dus dat kan we zo doen, zodat ze alles te lezen. Over wat er in de ruimte was gelopen, wie staat vast voor het nu, alles speelt en wie het wil helpt en wie het wil zeggen. Dat wil ik als eerste heel erg komen aanbieden.
Prins Eindhoven de Eerste, die heeft ook weer achterblieben. En hun heb ik ook nog een grap hier. En ik hoor al zeggen inmiddels dat het de beste gang is die we in de heuvel opsteken. En zeker ook in de wetenschap mogen aankleden. Dat is de dans van hun naamschade. Ik wil de dames vragen of ze de heuvel willen komen op de dans voor deze loop. En dan doen ze allemaal onder de liefstuk van Hutu samen Wasseloord. Maar dan, natuurlijk, komen we terug naar u.
Barzoek met morfobie veld. Wat is er nu precies door Olympische training dat hier dat doet? Dat wordt Olympische positiviteit zien dat we dat doen. En ik denk, dit is altijd langer. En ja, denk ik moet gewoon zeggen, ik denk eens, mooi opnieuw naar Vos is het, hè? Vos, uw van de nieuw. Maar ik heb het ook gezien op zondag 13 november 2016 in Luxemburg. En van deze fase, toen waren we gans in oranje. We worden goed geleverd tot op die wedstrijd Luxemburg Nederland. Toen werden we gewoon gehuild. En ik moet zeggen, dit is nu maar alles. Dit is nu maar alles. Maar goed, we gaan het niet aanmaken, want we willen ons vluchtprinsen natuurlijk een aanleiding met. En mogen we ook de stadsprins van volgen op de stadsprins van Remeun, de jaarronde 2018 om te hangen. Die met onze stadsprins geen eerdere prins van Remeun toe, maar de prins van Remeun ging naar de stadsprins toe. Onze stadsjeugdprins tijdelijk eerst op het Zwijnse opgespannen in de stadsjeugdprins van de Nieuwe. Beste stadsvastelandsvereniging, u nogmaals een ontzettend warm dankjewel met de hoofdwachter, de optreders voor u muzikaal bestuur, maar ook de welbeelden. En ik denk dat de vibe tussen de nieuw en de stadsvastelandsvereniging Vlaamse vanaf nu de graad in de waarde zijn. En we zitten heel erg terug in de schone en warme vastelandsvereniging. Maar ik blijf onderwezen en ik geef toch een heel klein beetje met terug naar de muur. Want zowel de stadsprins als ook de Vos kan altijd over de dorstlustigheid. En dat wordt wij regionaal prinsen en ook de andere vastelandsverenigingen en presidenten ondervreden, want dorst, dat is maar een heel klein stukje in de vasteland. Vanavond is het voor de hooglustigheid. Maar we leggen wat